ik weer de laatste twee Lost Kiddies openmaken. Deze hebben we gekregen van Hasbro. En jullie hebben in mijn vorige video kunnen zien dat ik deze eruit heb gehaald. Ze zijn echt super schattig. En vandaag ga ik deze twee openmaken. Nou, wat zit erin? Er zit een katje in. Twee speeltjes. En ja, een bakje met klei. En dit is dan het klei. En ik kan drie verschillende kleuren krijgen. Dus bruin, roze of wit. Nou, ik heb wit en roze. Ik ben super benieuwd of ik bruin krijg of weer wit of weer roze. Ik ben echt super benieuwd wie ik dit keer krijg. Ik hoop natuurlijk geen dubbele. Dat wil ik liever niet. En dit zijn de katjes. En er zijn 36 verschillende. En ze zijn er allemaal super schattig. En daar moet je natuurlijk vinden. Want zij vermist. Lost Kiddies. Vermiste katten. Deze kosten 5 euro. En een groot melkpak. Die heb je ook. Die kostte 20. Nou, laat ik er maar eentje openmaken. Ik denk dat ik voor deze ga. Nou, hier staat. Op elk pakje is het hetzelfde. Maar ik laat het toch even zien. Het is een hele gekke, rare, beetje dikkere kat. En dat vind ik echt super grappig. En dan hebben we hier nog een sippe kat. En er staat natuurlijk, who's hidden inside? Wie zit er in het melkpak? En ik vind het ook super grappig dat je het als een melkpak openmaakt. Nou, er zit natuurlijk een checklist in. Nou, ik heb er al één voor me liggen. Dus die kan ik gemakkelijk gebruiken. We hebben de kleur wit. En op de kaart staan ook meerdere witte en bruine dan roze. En ik denk dat het eraan ligt. Natuurlijk omdat het ook minder snel voorkomt dat het een beetje rare is. Maar dat weet ik niet, want het staat er ook niet op. Maar dat denk ik wel omdat roze er minder op staat dan wit en bruin. En wit en bruin staat er vaak op, dus waarschijnlijk vind je die vaker. Nou, laat ik hem er maar uithalen. Ik ben super benieuwd welk katje ik dit keer krijg. Ja, ik heb hem. Zo, even hier. Nou, en ik zet jou er ook bij. Nou, het is natuurlijk gewoon wit met Lost Kiddies erop. En ik hoop op eentje van die squad, de Caterpillar, Mr. Mush. De dikke gekke kat, omdat hij er gewoon zo gekker uitziet. Dat vind ik echt super schattig. Maar ik wil ze natuurlijk allemaal vinden, want ze zijn allemaal super schattig. Oh, en er is er. Oh, maar ik wil ook Flush, want Flush zit in een toilet. Super grappig. Nou, laat ik er maar open gaan maken en erin gaan graven. Want we moeten dat katje snel bevrijden, want hij is waarschijnlijk nog vermist. Oké, kom op, ik ga hier het bevrijden. Oh, nee. Er staat een soort ja, waterdruppel afdruk. Een splash. En daar zit een cirkeltje in. Nou, laat ik hem er maar in gaan graven. Naar de blindbag toe. En ik open als eerst de blindbag. Want als je als eerst hem helemaal uithaalt, dan zit hij namelijk onderop een sticker. En dan weet je al wie erin zit. Dit voelt dikker aan. Oh, zou het hem zijn? Geen idee. Ik denk dat er wel meerdere dikke katten zijn, maar dat weet ik niet. Oké, laat ik hem maar openmaken. Ik ben super benieuwd. Ik laat hem jullie als eerst zien. Ja, volgens mij zit het. Ja! Het is de gekke, dikkige kat. Ik vind het echt super grappig. Want ik kijk echt zo best van. Wat moet ik hier doen?
Echt, ik vind hem super grappig. En ik heb ook sommige films gezien. En dat is dan wel met mensen, maar dan kijken ze ook zo. En ze zijn zich super gek en dat vind ik echt super grappig. Dus ik ben er echt super blij mee. Nou, laten we verder ingraven hoe de foto eruit ziet en wat voor surprises erin zitten. Nou, klei. Foto, het is natuurlijk een sticker. Ah, het is een beker. En het maakt zo te zien een hondenpootje. En dat vind ik echt heel grappig, gewoon een soort verstopte stempel in een speeltje. En er zit er natuurlijk nog één in. Oh, dit keer is hij niet groen. De vorige keer dacht ik, oké, dan is waarschijnlijk de ene groen en de ander niet. Dit is een, hoe heet dat instrument? Nou, het is een muziekinstrument. Hoe heet het nou? Volgens mij een saxofoon. Ik weet het niet meer zo goed. Maar volgens mij wel. En ja, dit vind ik niet echt afdruk, want het is gewoon dit. Maar het is wel gewoon een afdruk. En deze foto staat ik ga even wat kleiner. Die dikke kat die zit daar maar beneden en die hele oranje kat die wil heel graag het pak melk. Dus die stapelt samen op met een gele kat om bij het pak melk te kunnen. En die ander zit gewoon bij ze van, wat gebeurt er? Echt super grappig. En echt, dit klei vind ik super fijn om mee te spelen. En ja, ik zou hier wel elke dag mee kunnen spelen, want ik hou gewoon van klei. En je kan er allemaal leuke dingetjes mee knutselen. Ik leg hem er even voor. We zijn alweer bij de laatste beland. Wat jammer. Nou, laat ik er weer over gaan maken, want ik ben super benieuwd wie erin zit. Nou, dit ding maak ik het open. Nou, je ziet nu nog niks. Hier staat natuurlijk die gekke kat die hier staat. En dan die. Nou, dan haal ik de checklist eruit. Want dan gaan jullie als eerste zien welke kleur klei het is. Ik ben super benieuwd. Welke kleur is het? Dit. Ah, oh, we beginnen bruin. Zou wel super grappig zijn, want dan had ik alle drie de kleuren. Dit keer hoop ik op flush. Flush zit in het toilet. En ik vind hem echt super schattig. Nou, laten we maar hopen. Want daarnet toen ik hoopte op die, toen ging het ook goed. Dus fingers crossed, duimen maar. En dan halen we dit dingetje vanaf. En als je er een beetje dit doet, dan komt hij een beetje los. En dan gaat hij er makkelijker vanaf. Kom op, katje. Ik wil je hebben. Het voelt niet als een flash aan, denk ik. Ik weet het niet. Laat ik hem maar snel open gaan maken. Ik denk niet dat het flasje is, want ik moet hem staart. Een groene kat. Hoe heet die? Zo te zien. Oh, hij heeft wel hele schattige ogen. Specs. Die ene die erna. Die is ook heel schattig. Hij zit in de club Scared Cats. Dus geschrokken katten. En er zijn drie witte en één bruine zit erin. En die ene in de doos is echt super schattig. En eentje, die blauwe kat, is heel erg geschrokken, want zijn haren zijn helemaal overeind met een bolle rug. En deze, die zit meer van, komt alles nog wel goed? Want kijk maar hoe groot die ogen zijn.
echt super schattig. En hij heeft hier allemaal strepen. En een staart. En die staart is heel dik. En normaal zijn ze een stuk dunner. Echt super schattig. Nou, laten we maar kijken naar de surprises. Oepsie. Ik zit jij het hier. Oké. Okay. Oeh, ik zie dit past wel bij een kat. Ik zie een bolletje wol. En ik zie hier wat groens. Volgens mij is het een soort tol. En ik denk dat daar die van geschokt is van die tol. Want tollen die draaien rond. En ik denk dat ze daar nog best wel van kunnen schrikken. Zal ik hem neerzetten? Alleen, kijk, ik zet hem even op mijn hand. Schrik van de tol. Nou, laat ik maar naar de foto kijken. Nou, sticker. Ja, volgens mij schrikt hij inderdaad, maar hij lijkt eerder onder de indruk. In plaats van geschrokken. Ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. Doe zeker een dikke vette duim omhoog. Vergeet niet te abonneren hier. Bij Jill natuurlijk. Vergeet me ook niet te volgen op Insta. Bij Jill, Griekse IT. Doei!